up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arkimang, daw de baka tide ng yu programa sa ng SEPSA. Natuurlijk voor zo'n bijing, waar alla sernamang odis wispetang, wis na nikeri, wisa koroni, wisa saramaka para maribo uno van programma disi e baru odi. En we actie ook toe voor Harius Turu, Jubani, voor arke de prespartori. Want tide misdong menos danga masara gambo, menos danga masara fikas. Ano sabi fikas? Ja, grantangi masara rutak ye gim tide baka ukta arim te fukui na programa. En fuja zo uit miwang bar ala de diaspora gemeenschap voor UNO, vooral in Nederland, België, ook Parijs, maar ook Amerika, welke ook Caribisch gebied, Aruba, Bonaire, Curaçao. In totaal bijna 1 miljoen sranamang. Me baru fuja zo uit a programma. Want je weet of na manten je luku of na bakana of na neti, maar tidems donanga masra rut. En isa fade sande ja in een programma we tak fadesang de. Zo man sapigas. Natuurlijk die wat ook over alle dingen sapsa in de toewiki, want je ziet nu de regering die legt bepaald uit dat de mij legt uit dat we zijn pas 3 maanden of we zijn pas 2 maanden, maar nu het dan volgt alle de to dat die. Voor zo goed op de regering tori, je sab nu wat item sepsa na EBS na SBB de master tori. Want u begrijpt dat de man legt beslag op de massa dat we. Maar we voerden zijn of zo. Dat de man legt uit en u begrijpt dat if wat probleem vinden plaats doen, wat aanreden en wat massa broko, dan ja een probleem dat u normaal sluit aan, IBS normaal doet niks. Natuurlijk de budgetman de bezig aan dat hij en u arki ook toesang directeur voor SBB legt uit. Voor de sansan plakt op de odo dat de san vals en na ouro usani IBS legt trasan uit. Maar natuurlijk wil je basana tiji de pijman voor onderzoek samsa na IBS na SBB dat we lukken zo sepsa morofara. Maar uno van programma die we tan volgen alla de sanati en natuurlijk we leggen uit precies wat het zande. Anders zou zeggen ja, na saat zande masarut belangrijke informatie moest correct na jude mabardanga sa. Maar volgens mij go morofara wabwang pe a voorzitter voor a partij via p be gona programma en amang ebije tek alit nolik voorzitter voor via p fuchar amoro a bungroko go morofara. Maar ko yere sa amay taki fosi. Het ook betrokken wordt, dat Winty ook betrokken wordt. Dat Sony Point betrokken wordt, dat Texas betrokken wordt. Dat zijn de presentiële werkontwikkelingen daar te brengen, die inclusion. Natuurlijk kunnen we van inzicht verschillen hoe jij het zou doen, hoe het anders zou doen. Dat was onze visie. Inclusion, enerzijds diversiteit, maar ook die inclusion. Maar aan de andere kant zijn er bepaalde personen, misschien zelfs instituten, die puur gericht zijn om jou te framen in een bepaald ras, in een bepaalde etniciteit. En daarop te beuken. Maar dat is verkeerd. Dat is zeer gevaarlijk. Dat is iets wat we moeten afkeuren. Ons beleid is namelijk een beleid naar alle Surinamers toe. Dat hebben we afgelopen tijd gedaan. Wat was de hele discussie van de voedselpakket in India? Ging het om voedsel? Ging het om gezonde voedsel? Of ging het om etniciteit? Wie ging daar framen? Wie ging daar zeggen, de Mautierju? Hier is je bewust, het framen. Valse informatie verschaffen, etniciteit. En na 25 mei is hetzelfde pakket goed. Begrijp je wat men doet? En zo kan je nog meerdere van die voorbeelden aanhalen. Het is niet goed. We moeten voorzichtig zijn hiermee. En ik ben blij dat in dit geval mevrouw Coutinho haar verontschuldigingen aangeboden. In het parlement hebben we dat ding uitgepraat. Het gaat erom dat we leren moeten trekken. Het is een zeer gevoelige samenleving. Een klein vonkje. En laten we alles doen. Het is een broemtje jari. Die visie blijft bij ons. Het is een samenleving waar we van elkaar afhankelijk zijn. Het is een samenleving die straks 50 jaar onafhankelijk wordt. Met die broemtje jari, met die multi-etniciteit. Dat is onze goedoe, dat is onze kracht.
Dat is onze bindmiddel. Waar andere landen een beleid op het gebied van diversiteit moeten ontwikkelen, is diversiteit onderdeel van onze samenleving. Toch? De hele familiestructuur is aangepast met bijna alle etniciteit. Dus nogmaals, het is zeer vervelend. Maar nogmaals, laten we alles doen om die Broertje Jari te blijven voeden. Laten wij als leiders met name ook dingen afkeuren. En dat zie ik niet gebeuren. Er worden zware etnische uitspraken gedaan. In dit geval waren er zoveel. Moest de president uitkomen als moeder van het land. Moest de president zijn uitkomen als moeder van het land. Rust aanmanend. De voorzitter van DNA, Nadia, heeft het wel gedaan. Van mama Sarna. Begrijp je? Dus er zijn bepaalde verantwoordelijkheden van een president. Waar je niet te lang moet wachten, direct uitkomen. Ja. Je hebt je structuur om het te doen. Om tot rust aan te manen. Om iedereen op te roepen. Om leiders op te roepen. Om verantwoordelijkheid te nemen. Ook afkeuren. Dingen die niet goed zijn voor de natievorming. Afkeuren die niet goed zijn voor die Broertje Jari. Ja. Lek van je bradangasa, trouwens tak afori voor een partij. En leg ons duidelijk jansen uit. Dat luku vat de man sa abi a regering tide. Ay chari ati of ay komita kemo. Ay tiri a regering jansen. Maar dat Ja. toch? Dat de man be kong. En kon leg ons uit dat een pakket, een voedselpakket zak be mopo India kong. Die a people voor stranang. Lekwa overbruggingsperiode. Dan dat de semang sa etiri tide masra rut. Eigenlijk nadat afori leg uitjaren. Hij heeft het een beetje netjes uitgelegd. Maar mocht je contant. Niet ook je contant. Namelijk naar de semang. De man bij een soort street media. De bij een soort this media. De bij een soort dat. De semang dat die bij wakai jumpo. Hits sranamang op. Hij hits sranamang op. Dat inom teka pakket. Want afap vergif. Dat je poison. Je dede nanga de soort van dat. Bradanga sa. Lukut op soort niveau. Dat man dat go meki campagne voor kona regering. Maar tidena di masraret. Tidena di. Na de semang. Ano sweetif taki bradanga sa. Ano unustel. Maar het moet wel eens gezegd worden. Dat lukus sa de mandu. Tidak ada mabi, dat de mij kon verbloem atori. Lek tak nawa trap pakket. Bradanga sa. Na sem container kon na haven. Na sem document mekik mopo India port kon paramari po. Na sem minister fu bibus. No minister sa de fu bibus. Bova. Ay trak tratal. Bradanga sa. Ay trak tratal. So ye shi op bedrog de man is de. Je kan pel de man, je kan rekenen op de man die zie. If I komt op een niveau dat die. Ja, maar ook toen we leggen uit in een video zijn niet dat lukken. Afas van de bureau omdat bepaalde sma in een regering je legt uit dat hier no in een regering voor Santoki had je meer kunnen staan. Toch? Dan maar leggen uit ook toen dat hier in afas van de bureau naar den gebieden pont buiten en de Brussel. Dat we betrekt alle de sma dat voor de projecten. Klopt daarop. Je toch? Alla des manati, alla de man en unobel luku, je kleur, je geloof. Ja, of je ongerustaan, je allemaal mensen namen. Maar daarom was er de werkgroepen dat bij Mickey toen der tijd, nou de man pot alla de sano. Het was, kijk, VHP heeft altijd gezegd, de man, ik kan de man ghetto. Unune, kan de man dat de groep dat die ghetto. We kaarden man dat buurt in ontwikkeling. Yeah. En daar moet je dus dedicated mensen hebben. Zou be kaarden werkgroep mensen. Zou zorgen ervoor dat step by step de san be concetti. Like rango ifram na trouwens je de machifa de man de kokora. Maar goed, punt na. Een regering die sa de no thing. De man die si no sap de man chari a kondre financieel dadelijk. Daarvan zelf, de man broko alla bumbusan sa vorige regering doe. Wakai broko de tide. Ja, ja. Ja toch? Masraret? Ja. Bradanga sa lobby wan, yung volg so si de man etiri a kondre. Dadelijk de man wek baricht in 3 mong. Ja. En no one zichtbare en significante
projecten of wel oplossingsmodellen nog. Misschien de maar ja reden. Masra Rut, misschien de maar ja reden. Na letterlijk copy-paste na op 2 of 3 dingetjes. De enige wat ze direct wilden doen is leningsplafond voor change want to regels dat de man kan go leni moro. Nauwelijks in ons don drie mo Masra Rut. Nauwelijks in ons don drie mo ete. Je wanneer bij change wet bafu dat bijna met denk je hoefdraadtori toch? Ja. Bijna wat denk je hoefdraadtori? Ja. Bradanga sa lobby wang. Het is een kwestie van tijd. En anotak me takken na wang. In Berdoy model. Nee, Berdoy. Maar ik zeg u alleen. Watch your eye. Watch your eye sa gebeur komende periode. Amang Winston Ramoutar. Voor ex-voorzitter voor Vest. Hij is ook naar buiten gekomen. Hij is een tijdbom. Hij heeft duidelijk gezegd. Het is een tijdbom. Bradangasa. Lobbywang. Inderdaad, de vorige regering draait een IMF-programma. Strak. Taibere. Spanu Makandra. Abouwa 1,5 miljard Amerikaan dollar in een centrale bank. Watch your eye. Nang assembly plafond. Yo yere Tamara tide. Teno lookboom. De mau go diki a spaarmoney. A moment sa you beta you bere. Commit vanaf 2020, commit 2025. Ja. Dat de mau go diki a money dat puro. Of, masalaret, de mau go teki lening nanga. Boom, hey, procent rente. En aan op chinso, teno look bon ni gwa lucht toe. Want no, de man dat no man gwa IMF. Maar zei de no man go. Masalaret, luko. Jimatori. If brasa luko, if you wa IMF, na lek fa programma voor 2020 met 2025 vinden plaats voor de vorige regering. De mauko tegi bradangasa luku subsidie im skaf af. Lek stroom, water, internet. Isabito. Bepaalde zijn im reorganiseer in die kondre. Lantino katang. Maar na de semmanisi, na de semmanisi tire na kondre. In 2016 de begwa IMF. De betjisiwa aantal miljoen. Dat die de dat de gwa Oppenheimer. Dat de matek moro baka 5 barki miljoen. Allemaal vergeti. P. En zij de man is no mangwa IMF. IMF o tegi de man tak brangasa. Yere. Je tiri kondre no mooi. Maar Masra Chan. Bedrai wan draaiboek yo abif. Continue rasandati. Ja. En dat de man dis no man do. Me ete you. De man no de instant voor doen. De enige wat ze nu gaan doen. Meke tot 2028 te ete amon olimoneko. De mo probeer voor haring. Branga salobi wang. Mine si capable man dape in een regering. Sang kang tiri akondre financieel. A hervorming moest vinden plaats nog ba. De man moest zorgen ervoor dat afbouw voor stroom, nanga watra moest go doro. Kort tijd de san bouw af toto. There is no man no tak next. No one man no tak next. Brandstof go chiso hi. Meka be de vorige regering dat je boshi spang. Je boshi spang. Ja maar meer was mataki dat je op radio met argatak. Asan de valk rustig in zijn naam. Een president die ze eigenlijk moest staan. Daarvoor, je wou lo jugu alamu. No, naar rust. Niemand zegt wat. Dan me berekent dat werkelijk reality. Want alle de man die bij Jerry, naar NDP toch? Dus no, de man gambo loopt takasani tak todo op wat rijden hem voor. Dus dan nog maar takje dat. Dus zeggen de man no. Dus if je look at the masking, zelfs dat je look at the masking, dat dan stel de tram van 70 zitten, de man net takje de mij look safe sa. En de mij berekenen dat de mij doen. De man ik ga strating om ik bari. Dat dan nog stel voor. Nee. Look, alleen is plafond, de man probeer of de man charing kon. Eerste instantie bij de dat a regering bij Mangolini. De man tak, Harry handrem nee in koina parlement. We gaan zeggen toch. Dan de man met qua afspraak, de man kan Mangolini telek 2007. Ja. Maar telek man bepaald. Maar nu is de vraag. De man teki to de man kom, ga je naar parlement. Ja. Dat moest je a show. Dat ben moest je a show.
En natuurlijk, waloma baka bebrong, if mi mag takje soto, Masra Rut, baka jari bebrong. Namelijk, de mashitak a voorzitter voor via pego in het parlement no. Om mijn man bebe regeri barbara mensani. Barang sa lobby wang. Comité you en de masai mek tumsi barbari. If you no sabach a grondwet en te ino safa a kistensel ay roko no meki barbari. No mek barbari. No mek barbari. Im safa de sandat e play. Er zijn spelregels. Maar sa fupe de san ekong en saide de ma ekong tanga de ma. Omdat de ma sabi VHP na enigste partij no in a oppositie. Dus dat want taki if one man de ontevreden na beleid de ma dat ook wa oppositie say. En de ma vrede taka oppositie ko 3 keer groter dadelijk 20 op na 2030. Branga sa lobby wang. Onvolg haar regering kritisch, onbegeleide man. Want als een ego omstrana man, ego om a toekomst voor nu jongen, ook to a toekomst voor de man sa e libi in strana masraru. So me go moro fara brangasa. Mishi kortet masraru. Want dame kong, een parlementariër, mek wa uitspraak. Fire shatori dati. Ja, hier nou, hoe weet ik dat? Ja, continu met ik dat. En me begrijp dat je, als maar corrigeer baga, maar uno altijd het taki, sang de tapi ati. Na dat je taki. En die taki, dat je mag corrigeren 20 en 30 lisi, maar sang de tapi ati. Maar uno van programma die zit taki, hier nou. En masra chan taki ook toe, dat hier asanat ino kan doen. Omdat im hoor rekening. Alla volk senang, japa nesi, alasan alin, Masra Chantak ook toe, dat hier, in principe zou de president moeten inkomen. Dat hier nou, volk van Suriname, hier rust, asma enzovoort, maar president komt in. Alleen de voorzitter voor het parlement komt in. Ja. En dat vinden we erg onverstandig heeft. Want we wachten eigenlijk dat de president legt wat aan uit, dat hier nou, zo atorde en zo atorde. Je begrijpt toch? Luku barang masyarakat mine ko timo ma luku bepaalde sani in onbegrip was het met een aantal bevolkingsgroepen in Suriname. We zijn opgevoed heel multi-etnisch, zou ik zeggen. Maar simpel voorbeeld. Mi lopian, mi pong ook toe. Isabi to, mi wanyawa kasaba brede ook toe. Isabi mi lopian, bami ook toe. Zo tegenovergestelde. Dit ramai ook toe aan roti. Isabi to. Baranga sa lobiwang. Vanuit het programma jam met je no kono go tap atour dati. Alsjeblieft niet op parkeerde san. Want te weg was scoren dat wes dona nga depchi nga ala brumchi jarif unu wes do iwan klas. En alsjeblieft kono begin nga de standaard. En milek wang yoma in akondre mesje asan is ook toe boem gevaarlijk. Asan gevaarlijk omdat je char polarisatie komt tussen etniciteiten. En alsjeblieft voor nog tapatour dati. En dadelijk we tap 25 november Masarup we tap 50 jaar onafhankelijk. En mesje bepaalde sani. En met jere bepaalde, maar er zijn een paar. Maar ik vraag me wel af, van, zijde de mij goed apatour dat die. Waarom? Waarom? De enige antwoord aan mij, je probeert bewust, bewust je creëert haat vanuit een bepaalde doelgroep. Voor je spanning in een samenleving. En ik zeg het als een oprechte Surinamer. Brangasa volk fusrana. Kono gota patur dati, kono duasan dati. En lek voor sabi brangasa, laatst mi lees ook tuansani. En mi shitak yung de mawango bij ambassade post. Gebouwen Masraru. Ja, dat bico hier toe. Maar de man voor kita zijn voor Frankrijk. Dus dat mi bewan tegen direct tak fawa kang atori voor Frankrijk toen der tijd. Toch? So je si brangasa. Alfas, minekeur next fout, maar je pede mij bij de pot de ma prioriteit.
Luku pe de mai pide pot de man prioriteit. Maar jere was aan ook toe, vanuit staatsolie wordt er dus average, zou er dus van 10 naar 6 miljoen Amerikaanse dollar per maand gestort worden voor de staat. In sommige jere, tak jong, of mevrouw, toch? A president van Kondre, hij tak no, ano 6, maar na 2,5. Dus mijn vraag de, lek jongs ranamang, tak zij gebeur. May wango bij post. Brangasa, da je berikan ba sociede man die wango. Ja, maar was efficace. Je tak asani voor staatsolie, voor 6 bedoel dengan wanati. Maar a directeur kom in, bakadi. Dat asana true. Dat is daarom. Omdat je trasani ko posten ook toe, in lugo de traposten. En de traposten de bij. Uiteindelijk, je kies schrijft aan maar de man trekt af. Dus allemaal legt asan uit precies. En allemaal tak ook toe eigenlijk de president, Bemusap Moro, Fatori. Kan de, allemaal die legt president uit, no leggen boek uit. Het zou kunnen. Dus het kan. Maar dan nog me vind dat je nog meka blunderlijk je takip van tevoren. Ja. First gentleman no de. Ja. Maar je ziet wel, tak one gentleman egwa Guyana. Ja. Vanuit, de mij tak niet in hoedanigheid vanuit de staat. Dat is de vraag natuurlijk simpel, Bradangasa. Fa ini so je go wel. Ja. Fa ini se je go. Dus dat die vrouw Trump-president dat je go no? Dus dat. Ja, dus ine we kan go ervoor. Ja. Komt wazig over. Komt letterlijk wazig over. Ja, maar... Van tak jongen, een dubbele agenda uitdraait ja. Ja, maar zo mensen ook toe aan Lukuno. Die Chanbe deed toch, een president, dat de man bij loop leg uit, ook toe naar de media, bepaalde media, je hebt de middagmedia, je hebt weet ik veel media, de man bij loop leg uit dat friends and family. Nou, if me Lukuno, je lukt de benoemingen enzovoort. Dan me vraag me schrijf af. Sang na asan dati. Is het hier friends and family? Pe de media dat de voor leg uit takjeren no. Ube takasan dati. Maar we zien schrijf sani. De bouw leg uit no. Nee, naar deskundigen. Wel, toen de tijd hadden we de deskundigen ook toe. If me luku masraret komitake lek sranama. Voor mij maakt het niet uit op zichzelf. Nee. Suma ego duaro. Na wasrana ma ego duaro ko am go doen. Na ere en gewite am go duaro. Dat is het meest belangrijke voor mij thans. Aan mijn punten, je kon in regering, je tak sollicitatie. En meer hebben we. Ja, bisa betul natuurlijk. Sollicitatieprocedure, bra. En mi op de bron, mi op de informatie. Mensen hebben gesolliciteerd. En de man ook kaart de man. En dat in niet zo de man shitak een man benoem in functie ba. Baranga sa lobby wang. Unom kanga de bugi trap dati. Geloof me aan opsa dora doro fu wikash nasrana saipsa. Aan opsa. Mi op de informatie ook. En mi sabi. Tak na losse vlodder. Tak wan sollicitatieprocedure en brangasa lobby wang. Het is jai like friends and family en partijloyalisten. Mine keur de sandati tak a fout if een partijmember roko meeting dan geniet hij ervan. Amam aba arrecht. If ama de capable ama mag go doen. Maar inogo potman. Dus dat. Pe ini so yoshitak de mai frikong. To? De mo ko sorry tak alsof tak na de ma. Na je accommodeert toe toch? Dat zij bij een probleem na FIAP. Zij bij een probleem na vorige regering. Want je doet Samsung dat in unuting. Samsung dat je doet. En de man beloof volg dat je check. De man change wel in a 3 maanden si samishi. Next de man no change. Next de man no change. En tegendeel, misje koers igual ook toe sigba. In tegendeel, misje brandstof igual ook toe sig. In tegendeel, misje lines plafone op een gidema. In tegendeel, de mij taking of first gentleman no de ma gentleman en ons wel. Karkong, mi abigba. Het is een supermarkt. Supermarkt. Kono tak de sanda tete.
Maar bradanga sa lobby wan volle fusrana. Me waarschuw nu. Lekstrana wan, me tegi nu wansani. Volg de man is de man is zo. Is je soort prioriteit de mij bedoel? De man go bij ambassade post. Maar tak money no de. Maar je wan linie op daarvan. Zeg je doe. Zo maar je wan hoor voor de gek. Bradanga sa lobby wan. Furusan def taki. MF mi tans we cash e volg de man kritisch. Me volg de man ze de man doen in het parlement. En ik ga jullie ook hier vandaag aangeven. VAP heeft mee gewerkt. Voor de man ruimte met de man golini. Ja. Waarom hebben we dat ook gedaan? Omdat we sabi dat er dus geld nodig is. En dat ik Tamara de man kon tegen je, dat luku VAP sabi, maar ano bewan jepi. Wel, in a belang voor a country, in a belang voor a natie, VAP jepi. VAP jepi, stem me. Ja. Toch? Dat go bija pota basis. Goleni, maar im ko in a parlement. En dat mi wan shi barangasa. Lobby wan barangasa. En in hem go leni, go bij Alu. Dus Alu yo go bij baga. daarom leg je net uit Thomas Raret. Messi ambassade pas maar zij wan do dat. Isabi to men op tak na aardappel na tori o tak baga. Dus dat die. Maar goede productie. Barangasa lobby wan lek fa usabi. A programma disi petag tum sigi furu man. En if we shitak nyo omema eluka programma is niet normaal. Alleen gaat het om bradangasa lobbywang. Gebruik de informatie boom. Gebruik bronnen boom. No make them man beïnvloed je alsof dat je alasana worden gericht. Er zijn ook wat kleine schoonheidsfoutjes gemaakt. Natuurlijk. Minotei tak ano gebeuren. En ik ga je ook één ding zeggen. If one man sabe de regeren en de man voor broeder en u vindt de man sloto de man. Ja, dat niet taki. Wat je ziet, melkcentrale. Sloto de man. Ja. Broer, het gaat niet om dat nou af je dat we beschermen. Nee, bescherm ja nou man. Nee. Broer, u begin taak voor doen en if you vindt tak na zoade en je bent vervolgd en inderdaad de man veel sanin tap you. Na je tapu, school tu vensa je tapu, u hem tak dat broer. Sorry. Zo asan eroko. Sorry. Une gopot de mai care santeru for stroyo. No sab de sandat. Nee. No sab de sandat. Nee. Brada sa lobby wang. Mishi abigi man doro ba masra rut. Ja, mishi amako tu. To. Van jasa uit me baru wang grand tangi brada sa. Moro san def taki mo komba kan natuurlijk. Moro san def taki. Me baru van uit dat programma jasa wang grand tangi of na bakana of na neti. Je luka programma, maar meer nog. Probeer voor een kring, no bang dat u uit die waggie, maar ook leer uw kinderen, ofwel kleinkinderen ook, om ervoor te zorgen dat ze hun vuil gewoon netjes in een vuilniston zetten en worden afgevoerd. Van hieruit, me baru aan grantanje. Ja, maar Rafikas, ik zei dat je wat tapu, maar we takken als een naam baka. No is een ama hebi, atranga, if jou aan grong, prano sani. If je op chigrong, ik kan tegen wat patu de prano tire blad asano gro. De kan je pisrevi mantete opo inagona na omu of peo go woyo go bij on grote dat je zegt praning dat je pisrevi hoe uit in alibi. Het actie seraman luka to dati en me tego nogmaals me bedank unu en te ontralis baka. I know you don't know what life is really